Café de Kruiswij in Damwoord, een van de dorpen onder Centrale Os. De spanning neemt ta bij tjinstander Ultje Hosper van het Frieske Geer en vaststander Pieter Willem Meinema. Wij zijn tevreden dat er een ingetogen fjouwerbaas die komt. Dat wel. En ik denk dat dat een hele belangrijke stap is. Wanneer ben je ook tevreden? Nou, dat in ieder geval een diek komt die de protelieket op het green alternatief. Dat wil zeggen dus twabaans en dichter langs de bestaande diek. En minder terug het iepen landschap. Even na het zingen komt de uitslag binnen. Nou, ik heb hier een advocaat aan de telefoon en die zou het gefeliciteerd. En dat is toevallig mijn vriendin. De provincie die mij verder gaat met haar uitvoering van haar plannen. Het kind er ook in. Aan de ene kant is dat natuurlijk je enerzijds in. Hosper is teleurgesteld en neemt de natuur en het landschap de grote verliezers. Wij hebben alleen nog een orenwijze van invulling. Die het beter past in het landschap, die goedkoper wie, die het wat soberder is, die net met alle handen van op- en outritten en viaducten en oviducten en neem maar op. Maar goed, we hebben altijd al een jong van atten, dus als er uitspraak er komt, dan moeten we dus maar snel onder de slag om die dieken zo gauw mogelijk te krijgen. Gouden skeppen in de grond dus, die het Meinema voor de wissegiet al om had. Hij zei dat de bevolking van Nat-Friesland de grote winnaar is. De basis van succes is een goede infrastructuur. Zij is in het verleden altijd west en dat is hier bij een achterhelle situatie liek te maken. Rug te lopen. En dat is wat er nou gebeurt en dat is hartstikke goed. Een strijd van jaren komt sa aan eind. Ook wens je mooi en wij hopen ik vanuit het Frieske Geer vanuit de natuurbescherming dat dit een goede diek wordt, maar een goede inpassing voor het landschap. Nou, en daar werk je bij graag om mee. Nou, dit is heel graag ontvangen. Prima. Heel graag ontvangen. En ik dank voor de positieve insteek. Goed zo.